24horas.com está presente aqui na West Palm Beach, Florida, onde o Global Medical Tourism Summit está tomando lugar. Diferentes hospital clínica está presente aqui na West Palm Beach e Aruba. Su hospital também está presente para por conversar com diferentes stakeholders para melhorar lo que está nossa relação com diferentes partners no exterior, pero também para promover hecho com Aruba. Também acaba nos oferecendo diferentes serviços, tanto para turistas que em qualquer situação, trauma, hora que estão com vacância, e também especialmente turistas regional que acaba visitando nos islas para diferentes serviços. Entre outros, o diretor do hospital, Sr. Jaco Vroegop, estava parte de panel aqui na sessão general, onde ele conta do hospital de Aruba. Depois de sua apresentação, nós conversamos com ele, passar com a sessão aqui e também com diferentes reuniões com diferentes partners aqui na América. Ja, ook onwijs goed dat jullie hier aanwezig zijn. Want ik denk dat het heel belangrijk is om Aruba gewoon niet alleen goed op de kaart te zetten voor het toerisme, maar ook voor medical toerisme. We zien elke dag, elke week, elke maand ontzettend veel toeristen die ook bij ons in het ziekenhuis terechtkomen. En die hebben de zorg nodig, acute zorg. Maar er zijn ook mensen die graag naar Aruba op vakantie komen en daar niet de zorg kunnen krijgen, maar dat we heel graag zouden willen. En dat willen we meer en meer openen. Denk aan dialysezorg. Dat doen we nu al in kleine mate. Dus dat mensen die moeten dialyseren bij ons terecht kunnen komen. Maar we willen dat veel breder. We willen dat ook voor revalidatie, we willen dat voor orthopedie. Maar misschien ook zelfs uitgebreider naar cosmetische kanten. En straks misschien ook naar stamceltherapie. Ik weet dat ook een aantal mensen dat minder fijn vinden. Dat ze zeggen, we moeten eerst onze eigen zaken goed op orde hebben. Daar ben ik het helemaal mee eens. Maar we hebben het inkomen, net als voor het toerisme, hebben het in medisch toerisme ook echt dat inkomen nodig om de faciliteiten voor onze eigen bevolking goed op orde te krijgen. Dus Aruba heeft eigenlijk gewoon te weinig geld voor dat wat we echt willen. En we willen heel veel. En ik wil als directeur misschien ook wel heel veel. Dus ik vind het een hele mooie manier om meer geld in Aruba te brengen en zo op die manier terug te investeren in onze zorg voor onze bevolking. Het is een opdracht die ik zelf graag wil uitvoeren en die ook vanuit onze Raad van Toezicht ook als opdracht aan mij ooit is gegeven toen ik werd aangenomen. Ja, onderwerp van de paneldiscussie was, present jezelf, laat jezelf zien, wat doe je? Eigenlijk vanaf het perspectief van een C-level, vanaf een bestuurder. En er waren 4 verschillende bestuurders, allemaal 2 hadden eigenlijk meer een eigen instituut. En 2, zoals ik, een grote instituut te leiden. En hoe we omgaan met medisch toerisme, hoe we omgaan met toerisme in het algemeen, waar we goed in zijn en wat ook voor de toekomst belangrijk is, zoals innovatie, samenwerken. En zorgen natuurlijk dat je de zorg blijft leveren die jouzelf interessant maakt en die anderen nodig hebben. Het is sowieso leuk om bij dit soort summits heel veel mensen te ontmoeten. Sommigen ken je al van heel veel jaren. Ik ontmoette weer iemand die ik 10 jaar geleden voor een andere baan die ik had, daar toen mee samenwerkte, dus dat is heel erg leuk. Maar er zijn ook best wel veel organisaties die met ons willen samenwerken. We werken op het gebied van incasso's samen met een groot bedrijf uit Amerika en dat willen we eigenlijk uitbreiden. We werken nu al samen met ziekenhuizen ook in Amerika, bijvoorbeeld kinderziekenhuizen. En daar is het ook gewoon belangrijk dat je die relatie goed houdt. Maar we sturen ook best wel wat toeristen uit die dan iets hebben. Wij proberen ze te stabiliseren en te helpen. Maar die gaan dan bijvoorbeeld met een airambulance terug naar hun eigen plek. En dan gaan ze naar een ander ziekenhuis. En die connectie is heel belangrijk, want communicatie is jullie zijn van natuurlijk de grootste nieuwszender op Aruba, dus je weet hoe belangrijk communicatie is en dat is in de zorg ook zo. En daar zijn dit soort summits heel belangrijk om elkaar te leren kennen. Want als je elkaar kent, gaan dingen echt veel makkelijker. Als je het WhatsApp-nummer hebt van de directeur van een groot ziekenhuis of van een grote organisatie en zelfs van Mastercard, die is hier. Dus ik vind het heel mooi om daar tijd aan te besteden, want uiteindelijk komt het ons echt te goede. Het is nu nog met name gewoon is dat dialyse. En dat gaan we echt de komende tijd uitbreiden. Dus we zijn als ziekenhuis bezig om een revalidatiekliniek op te starten. En daar willen we dan ook gelijktijdig het toerisme heel erg belangrijk onderdeel van laten zijn. Om die kliniek voor Aruba, die we nu nog niet hebben, ook financieel mogelijk te maken. We gaan ons veel meer ook inzetten op de duikgeneeskunde. Daarmee gaan we diepe baden tank ook krijgen. We willen heel graag ook orthopedie aantrekken. Zodat we ook gewoon onze eigen orthopeden nog meer kunnen laten doen. En uiteindelijk ook mensen gewoon op Aruba te kunnen laten herstellen. Want een operatie is één ding. Het voortraject voor mij is belangrijk, maar ook het natraject. En ik geloof erin dat als je naar een holistische manier kijkt van behandelen. De zon
doet ook heel veel. Dus, dus de omgeving waar je bent en de service. En ik heb ook hier verteld wat Aruba uniek maakt en dat zijn de mensen. Wij zijn of de Arubanen en onze samenleving is gewoon ontzettend fijn. We zijn met hele aardige mensen. Hospitality zit in ons bloed. En mensen voelen dat. En dat helpt echt om beter te worden. Ja, iemand noemde zeg maar, dat het heel belangrijk is dat je dokters goed behandelt. En hij focust alleen maar op dokters. En natuurlijk zijn dokters, zonder dokters heb je geen ziekenhuis. Dus ze zijn onwijs belangrijk. Maar voor mij is het net zo belangrijk dat alle andere medewerkers even gewaardeerd zijn en ook gewaardeerd worden. Want als de schoonmaakster niet goed haar werk doet, dan hebben we een infectie op de operatiekamer. En als de boekhouder niet goed de bonnetjes inboekt en we daardoor niet kunnen inboeken, dan kunnen we geen salarissen betalen. En dan wordt iedereen onwijs boos op mij. En als de nurse niet gewoon de patiënt in de gaten houdt, dan komt de dokter te laat. En we zijn allemaal een essentieel onderdeel van die cirkel van zorg. En wat we hebben in ieder geval ingesteld met ons huidige bestuur, is dat voor de toeristengelden die binnenkomen, dat iedereen daar profijt van heeft. En dat werd vroeger niet gedaan. Maar nu is het zo dat we daar investeringen in doen voor onderwijs, in het gebouw, in materiaal en meer mensen, andere mensen. Maar ook een financiële impuls. Dus aan het eind van het jaar kijken we van hoe goed hebben we het gedaan. En een bepaald percentage daarvan gaat naar iedere medewerker. En iedere medewerker krijgt precies hetzelfde bedrag. En dat kan oplopen naar tot een paar duizend florin per jaar. En dat is zeker natuurlijk aan het eind van het jaar voor iedereen heel welkom. Maar ik vind het heel belangrijk omdat we het samen doen. En als het goed gaat, dan hebben we er samen profijt van. En ik hoop ook dat we daarmee voorkomen dat het slecht gaat. Dan hebben we er samen last van. Maar ik vind het heel belangrijk dat we samen delen. Ik denk dat we dan een veel steviger partner zijn en bekend zijn in onze omgeving, maar ook in Amerika. Dat het de plek is waar je heen kunt om hele goede zorg te krijgen. Waar je goede service krijgt en waar we je helpen om beter te worden. Maar je gelijktijdig zelf, maar ook je familie op vakantie kan gaan. Want dat is vaak natuurlijk als je ziek bent ook een probleem dat de rest van de familie niet weg kan of een probleem heeft omdat ze je moeten halen brengen. Maar wij willen eigenlijk een totaal pakket aanbieden. En ik denk dat wij dan echt op diverse platforms heel bekend zijn als plek waar je naartoe moet. Waar niet alleen de mooiste stranden van de Caribiën zijn en het veiligste eiland is van de Caribiën, maar ook de zorg gewoon het beste is. En ik wil daar als directeur echt een steentje bijdragen met iedereen in mijn team. En dat we gewoon met elkaar trots zijn op Aruba. Aqui voor de Global Medical Tourism Summit na West Palm Beach 24 horas a presentado tiki, de lo qual con nos hospital de Aruba está participando na aqui de um seminário interessante aqui na onde tem diferentes pessoas que estão atendendo por de rond mundo e também junto para riba tópico de turismo médico for the West Palm Beach maneira que nós avisamos Mark Benson Dance para 24horas.com nos está promê de notícia.